Kut, deze zit er niks, hè. Waar zitten ze? Die kant, hè? Ah, die helm doet pijn op mijn hartjes, jongen. Die helm doet pijn op mijn hartjes. Raak je er ook af? Nee, dat is die plastic hand. Daar is hij. Geef mij even kleur, joh. Er zit hier een plakbandje bij. Hier een gouden hoekje, achter op de andere kant van het huisje, achter de pallet. Moet je aan deze kant gaan? Achter de pallet. Ze komen eraan. Zit er hier nog eentje achter. Jij deze kant of die andere kant? Daar zit hij. Achter die pellen, hè? Ja. Zweet mij helemaal pleurs. Ik heb er alleen afgekomen. Waarom gek? Ik kan bijna ook niks zien, joh. Hey, wow! Dan had er vastlopen. De eerste keer, maar er zitten er 2 dagen, volgens mij. Ik schrik mij in de pleuren, jongen. Ah.
links van je toch? Ja, dat stond er meteen. Ja. Hallo. Een beetje wc-papier voor je raam te stoppen. Ik heb geen zin om teruggelopen en dan weer schieten, man. Alle 3 stuk? Ja, ik ben dood. Je hebt me hier geraakt. Mooi. Kom maar. Ik was al dood. Doorloop jongens. Hier is gewoon dood. Move. Ik moet helemaal terug met de beginning. Even een hoop, jongens! Wat een hel. Echt een beetje.